Deze kade bij Zwartkruis ziet er nog sterker nog uit, van Stiebes het benamen uit Zoon. Maar de veenkaden in de lege midden van Friesland hebben botterijen dat de droogte langer onbloot. Als die droger worden, komen er meer squarren in, kan het wetter daarin sijpelen met het risico dat de kade verweekt en verscholen kan. En hoe gevaarlijk is dat? Als de kade lekt, dan beschermt het net meer het achterliggende gebied in het hegere peil van de boezem en zal het gebied ook de boezempeil krijgen. En dat is net de bedoeling. En dan krijg je tafereel die als in Wilnis, dat in 2003 door de extreme hitte een veenkade vernield werd. Een wenweek kwam onder de wetten te staan en 1500 mensen moesten evacueerd worden. Mogelijk zullen daarom in Friesland alle veenkaden, zo'n 600 kilometer, in mei geïnspecteerd worden. Intussen heeft het wetenschap al andere maatregels genomen in de droogte. Nou, wetenschap Friesland leert wetter in. Daarmee kunnen wij genoeg wetter hebben om onze pijlen op hichte te houden. Wij hebben in de boezem nou het wetter 4 centimeter heger, zodat je toch wat een hegere staan hebben. We hebben natuurlijk met dit hele warme waar, wat heerlijk is voor de mensen, maar toch ook een grotere verdamping. En het is wel belangrijk dat we het wetter op peil houden. En gelukkig hebben we voldoende wetter in het IJsselmeer daarvoor. Nevens het wetenschap er rond nota al 64 mm minder regenwetter vallen als gewoon waai om dit tijd hinnen. En de droogte houdt nog aan. Nevens gewoon waarkundigen zelfs ont heel juli ta. Piet Paulusma denkt dat ik wel eens oorzoor. Ik denk dat er wel een omslag in komt. Een omslagpunt maar echt regenwetter van bezutting. En dat zou dan takken vreed al plak vinden kennen. Maar dat ken ik wel eens 1, 2 dagen later wezen. Maar het zal grif begin mooi wezen dat wij een wat wisselvallige periode krijgen. Nevens mij kan dit net sabluwen want een mooie juli. Gaat er bij mij net in. Van wetterleidingbedrijf Vitens maai elke keer nog gewoon de auto wasje en de tuin sproeien. En dat gebeurt deze dagen dan ik geregeld. Het is hartstikke droog. En dat ligt er de eerste week ook nog net op dat er meer wetter komt. Dus we moeten de planten maar even wat helpen. Want die hebben de krek inzet en ja, dan moet je ze wat op gang helpen. En zonder wetter gaat het net.